Hoi. Manuela is al Lieke. Je is live voor even net van mij. Kist over Lieke. Voor de gasten die er binnen. De gasten die... Lieke, ja, Lieke. Lieke? Lieke! Ja, Lieke, ja. Ja! En wie hebben wij hier? We hebben Ian Popke. Ian Popke. Jonas! Dit is Jonas en... Isa. Dat zit echt mooi boven de namen. Me. Weet je wel wat wij hier kunnen bouwen? Ja. Wat kunnen bouwen? Het Witte Huis. Ja. Het Witte Hoes. Vind je het Witte Hoes wel leuk? Wacht, ik ga hem wel even kleermaatje. Zo, tadaa. Piep. De Rijnboet. We willen net somber en triest. Maar voor de meesten die het Witte Hoes ruutshirt, geven we even kapam. Even een mooie foto. Het mooie Witte Hoes zit in Amerika. Dan weten de meesten nou echt hoe het ruutshirt. Ja. En dat geven wij Namachi. Yay! Oh, nee, ik moet springen. Wee! Oh. Wee, yay! Maar dat is wel speciaal, want zo speel je net Minecraft op de computer of op een tablet of telefoon. Wij spelen zo Minecraft op. Op een Switch. Op de Switch. Ja. Want ze hebben Minecraft op de Switch. Dus als je Minecraft op de Switch hebt, ja, dan kun je gewoon lekker mooi doen. Zo een plotzikkie. Ja, zo. Oh, hij is weer terug. Ik zou zeggen, jouw pizza. Hij is op pizza, jouw pizza. Jouw pizza. Nee, maar ga je heen? Jouw pizza. Oké. Tje. Hey. Pumpkin pie. Nee, dat is pizza. Voor hem. Oh. Voor hem. Ja, voor hem. Hij vindt dat lekker. Kom. Wat een plotziekie. Ja. Oh. Zullen we hierheen en we gaan hierheen? Nee. Oh, deze hebben we de vorige keer maken. Dat is een tempel. Waar ben je hem? Wij zijn bij de Eiffeltoren. Wij zijn een beetje bij de Eiffeltoren. Ik zie je wel. Ja, ik zie je. Hier. Wat is muziekje? Wat is een plotziekie? Oh, wacht, ik weet hier. Volgens mij hier achter. Sje. Hier. Sje. Plot. We hebben plot. Ja. Mooi bij. Ben hem bij. Nou, dat is leuk. Waar ben je nou? Oh, Hier. daar. Ja. Hier een bij. Sloop hem. Matte alles vlak maatje. Nee, matte alles even vlak maatje. Ja, ik haal de boom al weg. Maar Dat moet uit. net in de fik dan alsjeblieft. Dankjewel. Net wel. Nee, net wel. Ik heb een beetje Sorry voor de scootje. Oh ja, wist wat ze hebben letterlijk voor Jonas heeft dat deze hele livestream heeft een scootje gewoon opblazen. Maar TNT. En deze bike voort. Oké, dan wat is even shit. Want ik heb sowieso, ik heb dit blok. Hier achter die. Ik heb dit blok. Maar ik heb nog wel, we pakken alle witte blokken. Zullen we gewoon alle witte blokken? Ik heb Nou, ik heb een sneeuwblok. Wat? Een sneeuwblok. Nee, dat is niet de bedoeling. Dat is Botblok. Geen sneeuwblok doen. gewoon wiet. Zoek Een steeds een wiet. Gewoon wiet. Shit. Ik zus achter die. Jonas, zus achter die. Zus achter die. Shit. Ik heb dit blok. Ik heb die. Oh, ik heb die. Ik heb die. En deze voor de trap. Oh ja, dat is wel. En Ik stierblok. ben op een betere trap. Oh. Hij is een betere. Oh. Vertel. Ja, dan doen we die. Te plaatsen? Ja, dan doen we die. Dan moeten we mee bouwen. Voor de meeste die net weten het witte hoes eruit ziet. Even verder. En een mooie foto van het hoes. Nog een keer. Dit is van de achterkant. Maar een mooi boogje. Maar een boogje. Prachtig. Jouw ramen. Oh, we hebben feitje, jongens. Jongens, we hebben feitje. Want even stil wees. En dan ben ik dus kijk even mijn boek uit. En dan zit mij een eerste binnen dat wij van de week hebben over het Witte Huis. Want 3 november, dan zijn de Amerikaanse presidentsverkiezingen. En dan wordt bepaald welk oud mondje nou in het Witte Huis zwijgen mij. Trump of Biden. Ja, dat is het feit. En dan boef en dan
Zo. Hij is aardig hè. En in het echt is hij wat breder. Maar hij komt aardig in de buurt. Ja. Hij komt aardig in. Zo het nou dat gebouw. Want hij is aardig. Hij moet een stukje minder heeg wezen. Wacht, ik heb denk ik wel een idee voor dit open stuk hier. Vertel. Nou, misschien kunnen we daar iets van glas doen. Oh, hier aan de zijkant. Ja, Aan dat. met een glas. Dus dan van glas en dan moet ik dit even binnen. Want dit hier moet echt glas wezen. Wacht, ik moet even gatten. Dan kun je het glas erin plaatsen. Niet waar? Oh. Tijn. Wat is mijn naam, Ceze? Mijn naam is Tijn. Hoi Tijn. Jonas, wat is mijn naam, Ceze? Dan mag Hoi, Tijn Tijn. zeggen. Hoi Tijn. Wie is Tijn? Dat is mijn vriend. Die was aan het kijken. Oh. Hoi Tijn. Ik maak een deur. En de... Oh ja, jongen, wij maken ze dan niet door. Maar daar maakt dit niet door, er zijn pilaren. Oh, Er zijn pilaren en hier begint het door. Hier. oké. Dus dan moet dit hier, denk ik, want er zijn pilaren. Ja, dat denk ik ook. En dan moet hier die door, hier. Oh, verkeerde blokje. Hier. Maar wie denk je wie de president straks wordt? Nou, ja, ik weet niet. Het kan ook gewoon nog een keer Donald Trump worden, want hij heeft wel heel veel macht. Oh, dat kan gebeuren. Is het zo wel groot genoeg? Ja, hij is aardig grut. Hij is al aardig grut. Hoe gaan we aan de achterkant dat rondje maken? Maar natuurlijk niet realistisch groot. Iedere donderdag komt er een bewerkte versie van de streams. Ja. Oh ja. Zo gewoon alvast. Dat roensie. Er is nou een soort blokbroek. Zie je dat? Even de glazen af. Oh, we hebben een feitje. Wow. De verhoezing kan best wel hectisch wezen. En stel je nou voor dat Joe Biden wint van Trump 3 november. Dan had het verhuisteam precies 4 woorden de tier. Om alles van Trump uit het Witte Huis te halen, alles van Biden erin en dan echt nog alles te schilderen. Wow. Als Biden een president wordt en Trump net meer, dan moet ze alles binnen 4 woorden wat ze eruit halen. Wow. Wow, dat is aardig snel. Maar dan moeten we dat roene stick maatje. Oké, we hebben al een dak. Ja. Ik ga, want mijn vriend zei, hij had iets, iets we hebben een feitje. Aan het eind van de 18e eeuw vocht Amerika een bloederige oorlog uit met Engeland om onafhankelijk te worden. Amerika wint en is net langer een kolonie van Engeland. Haar leider, George Washington, is de eerste Amerikaanse president en hij liet het Witte Huis bouwen. Wow. Wist wie het Witte Huis is bouwd? Nee. George Washington. Dus wat lijkt op de voorkant? We gaan eens even shit. Volgens mij hebben we wel aardig. Ik heb een idee. Maar dat, als je hem de binnenkant doet, dan ook nog even de boetenkant. Ik doe even, ik plaats een bloemen bij de ramen. Oh, dan plaats blom bij de ramen. Is dat goed? Ja, ja. Als je lekker blom bij de ramen wil staan, dan staan lekker blom bij de ramen. Doe je nou letterlijk voor elk raam een blomke? Ja, je wil echt. Ja, Jonas, wat doe jij? Voorzichtig. Wat doe je? Ben voorzichtig, wat nou? Wat doe je hem? Je mag kijken, zo. Ik heb verkeerde blok, Ja, ik heb een goede blok. Zo. Kijk eens. Zal ik het die beter? Ik doe er een vlag op. Want. Hupsakee. Elk raam heeft bloemen nu. Oh. Doe je maar even een door erin. En een vlier. De vlier. Met een vlier. De vlier. Oh ja. Niet lang. Oké. Wat wil je zeggen? Zo, tada. Wauw. Heb mooi vlag. Zo. Vlag gemaakt. Stel, luister weg. Waar ben je hem? Wij zijn hier. Oh. Hier. We maken even de vlier van. Oh ja, welke kleur? Welke kleur mat?
Welke kleur? Zullen we ook wel lekker een hout of zullen we stien? Nou, we kunnen ook gewoon even een matje plaatsen. Maar er zijn geen mooie matten. Nee, dan doe ik wel lekker gewoon blokken. Ja. Tje, Is er geen marmer of zo? deze. Oh, ja, dat. Oké, we doen even lekker de vlier en dan even wat lach erin, want anders is het hier weer een beetje donker. Ja. Ik wil net dat het donker hier is. Je hebt mij echt voor elk raam een blomje dienen. Jonas heeft dat gedaan. Oh, gezellig. Al je blomkes. Jij er wel bij. Een beetje vreugde, Marvel. Nee, nog niet een kopje. Oh, we hebben een feitje. We hebben een feitje. Jee. Ja, wat dan eigenlijk in weet, is dat onder de vlier van de parsenzeel van het Witte Huis een zwembad leidt dat bouwd is door Roosevelt. Een van zijn verdere opvolgers Nixon voor Nixon zwemmen en hier rond neder en liet de parsenzeel oer het zwembad bouwen. Wist je hem dat er een zwembad onder het Witte Huis zit? Maar dat klopt je echt wel, sure, want dan brengt het hier in het zwembad. Ja. Sure, iemand brengt het hier in. Sure. Achter die, hij brengt het hier achter die. Achter je. Hij had het hier in brutsen. Maar dat wel, van Jim. Nee. Ja. Nee, wacht, want ik kom wat te blowen. Sure. Dan doe je barriers, sa. En dan bloot hij gewoon de ko. De ko is president. Meneer Koel is president. Hij Ja. kan er niet meer uit. Nee, dat kan niet meer. Oh, wat? Nee, waarom maken ze baby's? Waarom baby's? Omdat het leuk is. Waarom baby's? Ja. Baby's. Meneer en mevrouw president en dan ook nog een baby. Ik heb een idee. Oh, Hiervoor moeten 2 wachters staan. dan dost dat. Ja. Nou, kiest hierin. Kiest iemand plaatsen. Kiest gewoon een village plaatsen. En dan doet ze daarin. Tadaa, sure. Nou, bro, die daar staan. Die ga ik naar voet. Niet heeft gelijk. Zullen wij hier omheen nog even wat boompjes dan? Een ikeplant. Oh, we hebben een feitje. Het Witte Huis had dus 122 kamers, 6 verdiepingen, 400 torendagen, 147 ruimten, 28 ieperhutten, 8 treppen, 3 liften, een bowlinghal en 34 huisjes. Als ze raar niet nog een haast, is er altijd een huisje in de buurt. Jongens, er zit gewoon een bowlinghal in dat huis. Nou, je bent terug, want we beginnen even een mooie roomtour doen van wat we hebben maken. Nou, we hebben aardig, als hem zo just, hebben we hem aardig mooi bouwd. Ja, echt heel mooi. Hij is echt mooi lukt. Mooie BM'kus. We hebben 2 bewakers. De vlag. Ja. Zullen we nou helemaal naar het begin gaan? Naar het begin. Jo. Nee, maar het koetje wat je hem opblazen. Dat heeft Jonas. Willen jullie dat zien? We hebben nog een feitje. Wow. Ja, ik zal je dus even de schilder in. Maar stel je nou voor, de beste schilder van het Witte Huis. Dat is alleen nog van het boeken komt al 2591 liter verder beneden. Een mooi putje, hè? Nou. Oké. Je mooie. Nee, je mooie je namen hier opschrijven op de namenbordje. Je werkt mooi, precies hier mooi in het midden. Ja. Maar dat betekent dat we nou op het einde binnen van de livestream. Uh-oh. Wat vond je hem ervan? Leuk. Vond je hem leuk? Hoe leuk? Van Jogge en Siever op 1 op 10. 9. 9,9. Een 9,9. Oh, ik krijg net een 10. Dat is wel jammer. Nou, wel bijna 10. En vond je hem met een geslaagd hoes? Het is ook echt mooi geworden. Hij je met plezier in hoorn. Ja. Wow. Dan bedank ik iedereen die deze livestream heeft gezien. En ik, Jonas en Isa, die mooi hebben. Woe! En dan je mek willen maar wel, yeah. Als die hebben een keer willen maar dan stuur even op chill een Instagram berichtje.
En in de bio zit by the way de Discord van Chill. Dus als je hem erin wil, klik op de Discord en dan kies ik mooi. Maar dan zoek ik ze tot de horen keer. En dan is het einde van deze stream. Hey, doei!